Het is echt een ramp voor de eigenaar en zijn bedrijf. Er werden een geen mensen boppen, dus dat is mooi. Het is net grutter worden als dat, maar als ik onder de eigenaar denk en zijn bedrijf, dan is dat wel heel slim wat er Bart is. Nou ja, ik lag eigenlijk lekker te slapen. Ik was lekker vroeg thuis en ik hoorde opeens allemaal getik op mijn raam. Dus ik had een droge mond, ik neem een slokje water en ik draai me weer om. En even later hoor ik nog meer knallen en nog meer lawaai. En ik zag eigenlijk dat vanuit het raam van het pand naast ons allemaal vlammen het raam uitkwamen. Voor de hulpdiensten is de volsa dat ze er in slag gaan binnen om de bron net grutter te maken. En dat is het mooie van het geheel. Er is een hele slimme bron, maar het is wel beperkt blijven tot dit pand. Dus ik denk dat we als stad echt wel een risico hier, dat houden we altijd. Maar dat de bronwacht en de bevolkingszorg goed optreden had. We zijn eerst hier verder in de straat opgevangen. Maar wat we eigenlijk vanochtend al gelijk hoorden is dat we sowieso voor meerdere weken er niet in mogen. En dat heeft te maken met instortingsgevaar van het pand zelf waar de brand was. Dus dat best nou dakleers. Ja, daar komt het eigenlijk wel op neer, ja. Ja.